Waar mensen de eten kijk goed aan die ander lekker. Waar mensen de eten kijk goed aan die ander lekker. Waar mensen de eten kijk goed aan die ander lekker. Waar mensen de eten kijk goed aan die ander lekker. Zoek hem eens weer voorzichtig. Hoe ons lange bekijk. Waar mensen de eten kijk goed aan die ander lekker. Waar mensen de eten kijk goed aan die ander lekker. Waar mensen de eten kijk goed aan die ander lekker. In elke land behoort er niemand anders behalve aan Christus Jesus. Ons kan met elkaar aan die brand steken en beklee oor erfdeel. Doordat iemand het stil, want ons fight for the wrong reasons. Jesus is the only way in the truth. En samen het gevraagd, is dit de man dat God wil gebruiken ongelukkig? Was God zijn antwoord niet in plaats van ja, het laat volvoel van Samuel uit, ik is een van Godse dichters. En bepijns het maakt van samen in elkaar, zo kom eens weer voorzichtig. Hoe ons langer bekijkt, voor God's plan is dat de same as man, maar greater van binnen naar buiten. En die uitgesluiten was niet daar, if you could understand, van hij was niet aanvaard by God's plans, because God is looking for the infamous. Waar mensen de eten kijk goed aan die ander lekker. Waar mensen de eten kijk goed aan die ander lekker. Waar mensen de eten kijk goed aan die ander lekker. Waar mensen de eten kijk goed aan die ander lekker. Zo kom eens weer voorzichtig. Hoe ons langer bekijkt. Waar mensen de eten kijk goed aan die ander lekker. Waar mensen de eten kijk goed aan die ander lekker. Waar mensen de eten kijk goed aan die ander lekker.